Wat een waar je bij mij in Haasjoert. Zinnen en nog eens een keer zinnen. Flink wat zinnen, meer zinnen als ik tocht hier. En dan is het gewoon maaitijd, mensen. Dan hebben we een temperatuur die om en bij de 10 graden in leidt. En dan vielt het volle warmer aan. Wel, de komende dagen meestentijds bewolkt, maar morgen in het kustenwaardgebied ik nog kans op wat zinnen. De verwachting. Joen en vannacht bewolking. Kans op wat lichte reën. Ik wil flinke droge perioden en misschien nog wel een opklaring in het kustenwaardgebied. Hege temperaturen, zo'n of 8 graden. Gewoon wij zodat een hele graad onder nul wijzen met de min een hele graad. Ja, en daar zitten we dik boppen. En de wind komt uit westelijke richting waai, is matig en vrij krachtig, kan in het waardgebied nog wel eens even krachtig wijzen. En dan zetten we terug naar Monudai. Bewolking, maar ik zei het al, in het kust- en watergebied ik kans op een beetje zinnen, droog waar en op een hege temperaturen, 10 of 11 graden, dat zou gewoon wijzen, 4 en een hele graad wijzen matten. Ja, de wind nog altijd in het westelijke richting waai, matig en vrij krachtig. En dan zeggen we vooruit. Na een week kan je meestentijds bewolkt waren. Op sneeuw bewolking en 10 graden. Op sneeuw bewolking en 9 graden. En op maandag ik alweer bewolking en zo'n 8 graden. Die zinnen had het dreig. Maar positief is, het is droeg de komende tijd. En dat kunnen we ook wel weer gebruiken. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.